bij het programma Gewest Friesland. Alle sneunten brengen we reportages uit het programma van gewest tot gewest. Dat voor de nationale televisie. Wij staan tussen 1964 en 2004. Meeste Friese items weer maken door Johan van der Zee. Wij net nou een item zien dat is het minst grutskoop. Dacht ik van ik ga het even zien, maar ik ga me verveeld. Verkeersles in Jereveen. Ja. Ja, nou dat weer dus voor het eerst dat er verkeersles op school weer. Ja. Mijn dochters zitten op die scholen, dus dat jij ik. En daar ben we doorheen gegaan. Maar het is spanning weer net zo. Ja, dat is die band een beetje om trekkers in de fietsers juist. Maar dat is het dan echt. Ja, nee, maar de maken ze een reportage van meer dan 10 minuten oer een item van een minuut, zeg ik maar zeggen. Het les Jan in bannenplakken. Ja. En dat die onderwijzers, of die leraar, dat mij afvallen, jens. Ja, de Walraven, de man die het betocht, die weer daar heel gek van. Ja. En die had er ook echt nog eens een prijs mee wonen. Ja. En dat is natuurlijk wel belangrijk, want wij in Friesland gaan al even het platteland naar de grote plakken, met de band die met er dijs heen fietsen tussen de 15 en de 20 kilometer. Nou ja, dat vond ik eigenlijk het aardige, dat zus door die band daar tussen de Jouwer en Jereveen manoeuvreren op een Jousterdiek. Maar dat weet dan ik. Je mij er even eens zien. De verkeersles in Jereveen op de Squallen. Ja, want je 82 hebben we het nodig. Het is een streekschool. De kinderen fietsen soms erg ver. Als je nagaat dat de vroegsten voor 6 uur al opstaan, om 6:30 op de fiets zitten, om 8 uur op school te zijn, dan kan je nagaan wat de afstanden zijn. Het zijn veel kinderen die voor het eerst eigenlijk zulke grote routes afleggen na de lagere school. Lagere school was vaak een kwestie van het schooltje om de hoek, een blokje om en ze waren er. Dit zijn enorme afstanden over niet altijd even veilige wegen en even veilige routes. Toen het regionaal orgaan verkeersveiligheid bij deze school aanklopte om mee te doen aan een verkeersproject, was het toen meteen voor elkaar? Het was niet onmiddellijk voor elkaar. Je gaat eerst peilen bij de docenten of er belangstelling voor bestaat. Nou, die belangstelling bestond er. We zijn met een paar mensen om de tafel gaan zitten. We zijn aan het werk gegaan, we hebben deskundige hulp ingeroepen. Dat is het eerste wat je moet doen eigenlijk. En na een flink aantal maanden werken kwam er een goed resultaat. Ja, u kunt zometeen een groepje van 25 leerlingen bij u verwachten. U kunt ze op een paar seconden bij u verwachten. U kunt nu instellen ongeveer een 20-tal fietsers vlak bij u. De opzet is steeds geweest om de lessen zoveel mogelijk op de dagelijkse praktijk af te stemmen. Onder deskundige begeleiding van de politie gingen leraren van de school met de videocamera op pad om stiekem het gedrag van de leerlingen in het verkeer vast te leggen. Ja, u krijgt nog een groep over enige ogenblikken bij u. Een 20-tal. En op grotere afstand nog een kleiner groepje wat kennelijk meer haast heeft. Vraag 16. Sommigen zien het. Je ziet zo nu dat iemand even een hand opsteken, maar het is niet te zeggen. Nee hoor. Hier is zometeen een uiterst brede ruimte tussen de SRV en die passerende voertuigen waar de leerlingen rustig tussendoor fietsen. Voordat de eigenlijke lessen begonnen, werden eerst de ouders op school uitgenodigd. Zij konden ingekorte lessen bijwonen en er een oordeel over geven. Maar wanneer zouden we hem dan, wat zou ik hem dan geven? Voldoende of onvoldoende? Wanneer moet je als fiets overdag verlichting voeren en waarom moet je dat doen? Zeker slechte weersomstandigheden. Ja, dat kunnen we iets met mist bij. Andere atmosferische omstandigheden? Ja. En dan de laatste alweer.
Deze juffrouw op de voorgrond maakt een ernstige fout. Namelijk. Niet gestopt Staat bij de stopstreep. Ja? Nou, dat is interessant. Ja? Ja, voor de eerste les is het Is dit moeilijk, denkt u, voor de kinderen? Er zijn 10 lessen over 5 onderwerpen, zoals de verkeerspraktijk. We hebben een aantal lessen met ongevalsituaties op sheets van de overheadprojector. Waarbij je een beetje met de silhouetjes, de autootjes en de fietsjes kan schuiven. En kan laten zien wat de psychologie eigenlijk vaak achter zo'n ongeval is. We hebben een les met krantenknipsels. De kinderen hebben van tevoren opdracht gekregen om alles wat met ongelukken te maken heeft in het verkeer, om die uit te knippen, te rubriceren op een bepaalde manier en die te analyseren. Wat zijn oorzaken, wat zijn gevolgen, wat had er aan gedaan kunnen worden van tevoren. Als iemand iets anders had gereageerd, dan was dat hele ongeval niet gebeurd. Zo bijvoorbeeld. We hebben een videoles. Nou, let maar eens op. Dat was de eerste bus. Zie je wat er gebeurde? Die fietsen die stonden eigenlijk midden op de weg en die twee bussen moesten langs elkaar en Ja? dan hadden ze niet voldoende ruimte. Ja? Dan moest de ene wachten. Kijk, ik zal je laten zien hoe krap het was. Even een stukje terug. Er staat iemand helemaal vooraan. En nu moet het fietswiel opzij. Kijk. Zo krap was het. We gaan even door. Hier wordt het heel erg druk. Kijk eens wat hier gebeurt. Er staat een SUV-wagen stil. Er komen landbouwwerktuigen aan. Wat is daarop aan te merken? Wat denk jij ervan? Ze kunnen beter wachten tot die landbouwwerktuigen zijn door. Dat die voorbij zijn en dan hun de pas tussendoor. Die landbouwwerktuigen zeggen, jij moet eerst voorbij zijn en dan kunnen ze er tussendoor, dan kunnen ze langs. Ja. Ja. Onderwerp 4 is helemaal gericht op de fiets. Los van de verkeersregels, gewoon gericht op de zelfredzaamheid, zeg maar, van de leerling onderweg. Daarvoor is nodig dat hij iets van de opbouw van de fiets weet. Dat wordt hem in grote lijnen uitgelegd. Na de theorie over de constructie gaat zo'n les, zo'n blokuur, het zijn 2 uren achter elkaar, over in de praktijk van eenvoudige verlichtingsreparaties en bandenplakken, het beruchte bandenplakken. Kijk, zie je het? Nou kun je hem vastzetten. Een volgende stap, niet te ver weg, hè? Niet te ver weg. Hupsakee. En dan moet je... Ja, en dan gaan we verder. Niet te ver weg, want dan moet je te hard trekken. Ja, doe maar. Doe maar, niet bang zijn. Hupsakee. En nu... Ja, en nu kun je... Laat hem maar liggen. En nu kun je het verder met de hand doen, hè? Dit is de enige les die niet door een leraar van school wordt gegeven, maar door een deskundige van een fietsenfabriek uit de buurt. Nu maken we voorzichtig, halen we de binnenband eruit. Trek maar. Zo, haal hem er maar uit. En nu maken we hem daar los, hè? Dan kan hij er helemaal uit. Je moet er eerst die lucht eruit laten. Het laatste onderdeel, een slotonderdeel, is bedoeld als een soort van samenvatting. Het is niet helemaal. We hebben er een speelsteentje aan gegeven. Het is een spel, een verkeersspel, dat eerst afgemaakt moet worden, helemaal klaargemaakt moet worden, om tenslotte te kunnen spelen. Daarbij zijn ze bezig met het hanteren, het gebruiken van verkeersregels, van verkeerskennis en van verkeersinzicht. En dat is onze bedoeling eigenlijk. Nou, laten we nog maar gauw van dat onderwerp afstappen. Jim had wel ongeveer zien dat dit net de meest begeisterende reportage wie van Johan van der Zee. Dat is misschien wel, als je zag naar de 80er jaren verderop, het verschil tussen beroeps- en recreatievaart. Dat was een probleem in Friesland in die tijd. Daar heb ik een reportage over maken
Want dat kwam bij elkaar op dat kanaal. Hè? Dat is, Op het Prinses Margriet kanaal. Ja, zeker. Ja. Wat ik... we gaan echt een keer, dat zie je ook net in deze reportage, maar echt in de stewardheid van zo'n groot schip zitten. En dan kon je zien wat ze sjoggen. En net sjoggen. En net sjoggen. Ja. Maar dat zit nergens bij. Nee, dat zit hier net in. Nee, dit is weer meer een... Maar hier ben ik de ambtenarswet die doet praten van dit kennen, dat kennen, dat kennen enzovoort. Even zo Maarten de Jong nog van het streekplan Friesland enzovoort. Alweer deroer vertellen in deze reportage over het Prinses Margriet kanaal beroeps- en recreatievaart uit 1984. Het gaat heel vaak over de vraag, is het nog wel veilig op het water? Verdragen plezier en beroepsvaart elkaar nog wel? Dat gaat nog goed, vindt deze brugwachter. Maar het is wel zo natuurlijk dat er een zeilbootje in een brega zit. En het eigenlijk maar een vrachtschip. Dat is een keer gebeurd. Dat is erg gevaarlijk natuurlijk. Maar over het algemeen onder elkaar heb die boten zo. Liedjeskrampjes op schipjes of zo. Nee, ernstig ongelukken ben er nooit gebeurd. Hier net, in het kanaal net. Het is waar, er komen weinig ongelukken voor. Dat komt dan door de voorzichtigheid van de beroepsschipper, vindt een oud beroepsschipper. Je moet goed gerichtelijk altijd uitzien, want je weet nooit wat er leert door. Ze houden haar net altijd speciaal onder reglement. En de beroepsschippers? Bij de beroepsschippers hebben we nooit last. Die moeten natuurlijk verschrikkelijk uitzien onderwijs. Omdat er een grote categorie mensen binnen die net al de best varen kennen. Meteen is daar een van de strijdpunten tussen de Noord-Nederlandse Watersportbond en de provincie. Is het met name op het grootscheepsvaarwater, het Prinses Margriet kanaal, dat van Lemmer richting Groningen gaat, zo druk dat de watersport moet wijken. Er komen gevaarlijke situaties voor en die moet je natuurlijk in de gaten houden als beheerder. Komen die steeds meer voor? Ja, dat verwachten we wel, want de beroepsvaart die is nog steeds aan het toenemen. Het gepasseerde tonnage wordt steeds groter. En de gemiddelde grootte van de schepen is ook iets wat aldermaar nog steeds toeneemt. En de recreatievaart, neemt die toe? Nou, die is dus sedert de laatste paar jaren wat aan het stabiliseren. En wij zijn eigenlijk benieuwd hoe die ontwikkeling verder zal gaan. Zal die pleziervaart enorm gaan toenemen? Ja, dan moet je snel met maatregelen komen. Blijft die ongeveer op het peil zoals die nu is, ja, dan kan het allemaal wel wat minder. Maar op den duur zullen er maatregelen moeten komen? Ja, dat komt eigenlijk door die groei van de beroepsvaart. Die wat met steeds we nu voorbij zien varen, dat met die steeds grotere eenheden hier langs vaart. Het is natuurlijk een vaarwater waar je goed moet uitkijken. Je moet zorgen dat je de reglementen goed kent en je aan de verkeersregels houdt. Maar een situatie die apert gevaarlijk is, daar kunnen we beslist niet van spreken. Wij vinden dat beslist overdreven. Dus als de provincie in het streekplan zegt dat de watersport hier teruggedrongen moet worden, dan bent u het daar niet mee eens? Dat vinden wij zeker op dit moment geen geboden eis. Het is natuurlijk zo dat als er goede alternatieve vaarroutes ter beschikking zouden zijn, dat dan het wenselijk zou zijn dat zeker het kleinere deel van de recreatievaart een alternatieve route zou gebruiken. Een eerste aanzet wordt in het streekplan wel gegeven dat we denken aan een verdere uitbouw van de alternatieve route tussen Pikmeer en Sneekermeer. Maar verder zijn er natuurlijk door het enorme grote netwerk toch altijd wel verschillende mogelijkheden om van A naar B te gaan. Maar die alternatieve routes die zijn op dit moment in geen enkel opzicht evenwaardig aan het vaarwater wat u hier ziet. En dat betekent dat men dit vaarwater prefereert. Wat bedoelt u met niet evenwaardig? Ze zijn langer, veel meer oponthoud met bruggen. Ze zijn vaak veel nauwer. Dat wil zeggen dat met name voor het zeilen is dat, wanneer het tegen de wind ingevaren moet worden, is dat erg lastig. Want dan moet er dus gelaveerd worden. En dat neemt ontzettend veel tijd. En dat wil dus zeggen dat men zich liever langs het Prinses Margriet kanaal snel verplaatst dan via een nauw kronkelig vaarwatertje met allerlei bruggen en oponthouden, wat veel langer duurt. Maar een recreant heeft toch alle tijd? Die heeft wel alle tijd misschien, maar zeker wanneer je ergens op een bepaald tijdstip wilt zijn of moet zijn, of wanneer je naar huis moet, dat je een dagje gezeild hebt, dan kan het zijn dat je dus liever de korte weg kiest.
De Noord-Nederlandse Watersportbond is erg bang dat de toekomstige vergroting van het Prinses Margrietkanaal, waar dan 2000 ton schepen en kleine duwcombinaties kunnen varen, recreatievaart daar onmogelijk zal maken. Voorlopig is dat zeker nog niet waar. Bepaalde soorten pleziervaart zullen in eerste instantie dus in de toekomst op bepaalde delen van het kanaal geweerd worden. Noem maar het plankzeilen, waarvan we zeggen dat is onverenigbaar met zowel de motorboot als de beroepsvaart. In een streekplan wordt vastgelegd op welke manier in de toekomst van de beschikbare ruimte gebruik gemaakt zal worden. Dus bijvoorbeeld waar industrie kan komen, waar een jachthaven gevestigd kan worden enzovoort. Aan het Friese streekplan wordt al 7 jaar met erg veel inspraak van de bevolking gewerkt. Het ligt nu ter inzage en daarna moeten de statenleden er definitief over beslissen. De Noord-Nederlandse Watersportbond wil in deze laatste periode nog met erg veel bezwaarschriften duidelijk maken dat ze het niet eens is met het watersportgedeelte van het streekplan. Dat ze dat negatief discriminerend vindt. In de eerste plaats vinden we in het streekplan op verschillende plaatsen de opmerking dat de aantallen niet-Friese bezoekers, degenen die van buiten komen, afgeremd moeten worden. Dat is een discriminatie. Wij menen dat Friesland een land is vol gastvrijheid, waar het mogelijk moet zijn dat iedere Nederlander, ook iedere buitenlander, vrij vertoeven kan. En we lezen dat heel duidelijk. Dat wordt afgeremd, gereguleerd, gefaseerd en beperkt. En dat is negatief discriminerend. Friesland is een hele mooie recreatieprovincie. Dat is niet onopgemerkt gebleven. Friesland heeft wat dat betreft een geweldige ontwikkeling doorgemaakt. Het houdt een bepaald moment in dat naarmate het drukker wordt, dat er dan ook andere belangen wat in het gedrang gaan komen. Dat er een zekere afweging moet gaan plaatsvinden. Afweging in de eerste plaats ten opzichte van de eigen Friese bevolking. En in de tweede plaats ook duidelijk vanuit de natuur, het milieu, het landschap. En vandaar dat er dus eigenlijk al vanaf 1975 een beleid wordt voorgestaan, waarin met name dus de belangen van de Friese bevolking wat naar voren worden gehaald. En ook die belangen van natuur en landschap. Levert die waterrecreatie nu wat op voor de Friese economie? Over die vraag wordt opnieuw ongelijk gedacht. Enige betekenis voor de economie, dat kent het streekplan aan de waterrecreatie toe. Nee, zeggen de mensen van de Noord-Nederlandse Watersportbond. Een rapport van het Economisch Technologisch Instituut Friesland maakt duidelijk dat de waterrecreatie van behoorlijk belang is. Cijfers uit 1977. 75 miljoen aan salarissen, 80 miljoen aan overige inkomsten en 4500 man jaren werk. Dat levert economisch een hoop op. Dus op dit moment kun je zeggen dat alleen al de watersport direct en indirect ongeveer zo'n 3%, ruim 3% van de totale Friese werkgelegenheid erop rust. Zet je daar de dagrecreatie bij, en dat onderscheid is in dit geval niet zo erg wezenlijk, omdat de meeste mannen die met bootjes varen of vrouwen, die worden vanzelf dagrecreant zo gauw ze van het schip af zijn. Dan kom je op ongeveer 8% van de totale industrieformatie in werkgelegenheid. Het is wel degelijk zo, en dat moeten we ten volle erkennen, dat de recreatie de economische structuur van Friesland goed verbreed heeft. Dat we daar in Friesland erg blij mee mogen zijn. Alleen wat ik zweven al schetste, een economische ontwikkeling doe je ook niet ten koste van alles. Ook dat vlak pleeg je een afweging van belangen. Het houdt natuurlijk in dat er een zekere zorg bestaat voor die verdere ontwikkeling van die recreatie. We proberen de hele structuur goed in stand te houden, de kwaliteit goed te verzorgen. En een voorzichtige uitbouw te plegen, ook ten behoeve van de werkgelegenheid die we wat dat betreft op dit moment hebben. Dus het type werkgelegenheid wat de recreatie geeft, is in directe zin erg geschikt voor de vraag naar arbeid in de provincie. Het tweede punt is dat voor elke arbeidsplaats in de recreatie, in de Friese industrieformatie, 1 extra arbeidsplaats ontstaat.
Negatief, discriminerend, economisch onverstandig en Friesland onwaardig. Zo noemt de Noord-Nederlandse Watersportbond het streekplan Friesland. Dat laatste, dat Friesland onwaardig, daar moeten we het nog over hebben. In Friesland mag je zeggen, de watersport is een volkssport. Dat houdt in dat voor iedere Fries daar ruimte voldoende aanwezig moet zijn. Nou, als je ook leest dat voor de bewoners zelf er beperkingen en hindernissen in de weg zullen worden gelegd omdat men vindt dat het te druk wordt, nou, dan vinden we ook dat het in dat opzicht de provincie niet siert met zo'n plan tevoorschijn te komen. In de derde plaats is het zo dat er een stuk is ontstaan dat, je mag gerust zeggen, voor iedere burger onleesbaar is. Je moet vakmensen hebben en die zijn er dan nog mee aan het studeren om erachter te komen wat men eigenlijk bedoelt. Het is volkomen onduidelijk wat de provincie, althans voor de burger, meent met dat stuk voor ogen te hebben. En daardoor vinden we het, en dat is een derde factor, het een onwaardig stuk voor Friesland. Dat wijs ik wat van de hand. Ik geloof niet dat dit streekplan in zijn taalgebruik erg moeilijk is. Een wat moeilijk te bespreken zaak is altijd de Friese identiteit. U zou daar in strijd mee handelen door de mensen hun volkssport te ontnemen. Ja, de Friese identiteit is altijd een begrip dat veelvuldig naar voren wordt gehaald. Het blijkt alleen vaak ook moeilijk om dat concreet te vertalen. De discussies die we de afgelopen tijd hebben gevoerd, hebben er eigenlijk naar voren gehaald dat men juist vanwege die identiteit, die druk van buitenaf eigenlijk wat wil verminderen. Dat men eigenlijk zegt van, nou, Friesland hebben evengoed recht op hun watersport dan de mensen van buitenaf. En vandaar ook dat het accent wat die kant is opgeschoven en dat je eigenlijk nu probeert door een wat meer verspreiding, door een grotere spreiding eigenlijk van je voorzieningen, de Friezen in hun algemeenheid beter probeert te bereiken. Dat was een reportage uit Van Gewest tot Gewest uit 1984. Het probleem is eigenlijk opgelost. De recreatievaart is overal in Friesland een beetje tersiderscoot en in het kanaal. Wegen. Ja. Het kanaal is ik breder worden, Bregem en heuger worden. Ja. Dus eigenlijk is dit probleem opgelost. Trodij. Ja. Wat zei je? Trodij. Tromee? Ja. Trots aan reportage. Nou ja. Zullen we het er maar op horen? Goed, doen we dat. Zullen we na je week weer verder in wat de programma's van Gewest tot Gewest is in al die jaren bracht haar over Friese zaken die de moeite waard binnen om nog eens een keer te herhalen. Want dan, dag.